da unten ist der Ast. Da ist die... Nee, also die liegt da ganz... So, ja. Surprisingly, we didn't put up no good. And this is now... Water is interesting, also Maya rond te lopen. Ik wil net praten. Ja, man. Okay. I'm gonna do this now. Forever. Ja, maar ik hoop het neemt iets aan. Even die links die Annie, die links die Annie. Als ik een kinders echt mee gebracht, is dat? Wat doe je dan met... Hier is gewoon footage wees. Comment daar? Ja, maar. Ja, daar staat hij. Oké. Waar is je Daar aan de kant bij een of andere. Oké. Smile for the camera.
think so. Ja, det finns ett uppgift för en hundstarean som är lokal överklädd. Men ja, de har tagit upp gummi för lite få, så det är folk som är i kallar för att det är inte det som står för att det är lite stående. Jag vet inte hur det är där. Dames en heren, van de ons zit voor die finale uitslag van de lijst. We gaan aan die kant staan. Dames en laatste voor netbal. Die gaat een drukje, alsjeblieft. Ik neem het lekker af. Daar komt die pompom door van ons hoor. Dus dit is de afgelopen, de meegespeeld vandaag. En afgelopen was het waar dat Ini banyak kalau Day
på bankkanalen. Nie mi jutro aber mit Audiokamera aufnehmen.
Ja işte medikali çok son kapıya kalmışlar da çok medikali çok.
Ek was stryker op laerskool. Ja? Ek was stryker. I'm thinking of me. Een ongeluk, hè? Een ongeluk, ja. Een ongeluk. Thank you.
Voordat ons die wenners gaan aankondig, het die dirigente van Watersbaai gevra hulle wil vir ons Oulas vergaslik kan doen. Die dirigente van Hoërskool Watersbaai gaan vir ons nou 'n ding speel. Ons gee hulle lekker hande.